Wijngilde Pil en Maas. Goedemorgen. Een vroege vogel. Ja. Hi, Hallo. Bas van der Zwaan, L1, programma onderweg. Oké. Je ziet wijnboer. Nee, dit is in de wijnjacht van het Wijngilde. Dat had ik gezien, het Wijngilde Pil Ja. en Maas. Ja. Dus we zien een vereniging van ongeveer ook de 24 man. En dit is dan een gezamenlijke wijngaard. Maar ik was een beetje een gereel aan het doen. Omdat het nu nog een beetje aangenaam is. Ja, het Ken is, ik, het is weer tropisch, hè? Ja, Was vorig jaar nou een goed jaar? vorig jaar was best wel lauw. Voor ons was het best een goed jaar. Maar dit is ook nog een vrij jonge wijngaard. Het is tijd vanaf 14. Dus vorig jaar was het al extreem goed voor ons. Maar dat moet nog allemaal een beetje groeien. Dus Letterlijk en figuurlijk. letterlijk en figuurlijk. Ja. Want het duurt een aantal jaren voordat ze de profijt is, hè? Van... Ja, dat eigenlijk optimaal is, dat is het zoiets van ja, 6, 7 jaar. Want de eerste gaat eerder die ervoor staan, de eerste rijen die zijn een jaar later aangeplant. Je ziet een echte wijndrinker. Nou, ik ben van bier naar wien gegaan. Oh! Ja. Nee, ik doe dat zelf sinds 2002. En ik heb toen zo'n klein wijngaardje voor mezelf. En dan zien meerdere leden die een eigen wijngaardje hebben, maar dit is onze gezamenlijke. Dat is ook van, ik weet niet of je gelezen hebt, door in samenwerking met de plattelandscoöperatie en zo, is het een stukje grond. Dat was een van Pieter Heijnen. Die heeft daar een kwekerij. Ja. En daar had hij zo'n omstukje liggen waar eigenlijk niks mee kost. En voor de ingang van de dorp had de plantencoöperatie en de Wijngilde gedacht van, er is wel wat van te maken. Ja, maar de educatie speelt ook wel een hoofdrol, hè? Want ik heb overal... Ja, dat mensen ook kunnen kijken. We hebben ook die bank zo, dat mensen kunnen kijken van, oh, wat wordt hier gedaan eigenlijk. En er staat een kleine uitleg op die bordjes. Dat mensen ook, ja, dat is ook de bedoeling dat mensen als ze hier fietsen, dat die hier kunnen zitten en even kunnen kijken. En kijken wat hier gebeurt. Er zijn best wel mensen die geïnteresseerd zijn in een beetje zo in wien. Wien drinken is sowieso meer ingekomen de laatste jaren. Tenminste. Ja, het drinken van bier loopt wat terug, geloof ik. En er is meer interesse ja, voor wien. voor wien. Ja, bier is ook wel erg, allebei eigenlijk, toch voor maken eigenlijk. Hè. En waarom ziet je van bier op wien overgestapt, zoals je net zei? Ja, van drinken. Vroeger ja, dronk ze eigenlijk bier. En nu ja, als het oude huur zijn, ja, is de interesse in wien. Ik had hier in een kastje in de stroeg en toen is dat eigenlijk die interesse gekomen. En hoe lang heb je toen al de wijngaard? In 2002. Van 2002 heb je hem toes. Ja, ja. En je mag zelf ook wien? Ja, ja. Nou ja, proberen. Wel. Hoe moeilijk is dat? Ja, de eindjaar is beter dan. Het is een beetje afhankelijk van, ja, van het weer en ook een beetje ja, met ziektes. En, ja, met bestrijding van ziektes, ja, dat wil ze toch eigenlijk niet zeer met vergif doen. Hè. En dat krijgt ze ook niet meer. En dan wil ze een beetje biologisch. Ja, en als ze een beetje een pechjaar is, dat ze veel ja, met meeldood en zo te maken is. Is dat de grootste vijand? Ja, dat is. En dan ja, is ook niet de middelen niet. Maar dat wil ze toch ook niet. En dat ze ja, met vergif dat wil ze eigenlijk een beetje boete zoeken. Ja, dat is... Ik neem aan dat je klaar zit met werken? Ik ben klaar met werken. Ja. Hoe lang al? Oh, ik ben toch al 6 jaar toe. Dat is van 2012. 13 zo. En al 6 jaar nu, in augustus 6 jaar toe. En wat heb je gedaan altijd? Ik heb in de constructie gezeten. Machinebouw. Eigenlijk hoofdzakelijk voor de aardappelindustrie. Maakten we RVS-machines. Dus, ja. En je zoet in de uitvoerende tak of de ontwerpende tak? Nee, de uitvoerende tak maken van machines.
Dat is een beetje met de hand. Hè? Ja, dus je ziet wel een handwerker. Ja, eigenlijk. ja, dat wel, ja. Maar zit je altijd hier in de natuur geweest? Ook dat, ja. Nee, we moeten ook een beetje boete af en zo, jawel. Op zich best wel boete af kan ik Dit best wel huurt bij... Dit is eigenlijk huurt bij Helden. Het huurt bij Helden. Een stukje verder is Panningen. De Stroodingreis. Ik zelf zit in Panningen. Maar dat speelt bij me speelt dat Nee? niet zo. Nee. Nee, is mij wel Helden, Panningen, dat is mij al een ding. Maar ja, nee, dat speelt bij me gaan niet. En je ziet zelf geboren en getogen in? Belveld. In Belveld? Belveld, ja. Oké. Ja, de maas over gewipt. Hè. Ja, vanwege de Vroeger liefde. Cupke. Ja. Dat is... Wat zeg je nou, het Ja. cupje? Cupke vroeger, ja, gingen ze veel van de kant van de Maas. Cupke was hij een Helder dorp, was er een beetje begrip. Hè. Ja, uiteraard. Ja, en dan, wat mijn eind kwam er dan. En daar ziet je ze ook tegengekomen? Ja. Wie had ze? Ik, Huub Hendricks. Ja, nee, maar wie had ze? Sjan, Sjan. ja. En Sjan die kwam... Die werkt nog. Die werkt nog. Die is augustus. En dat zie je ook nog. En wat doet die? Die administratief werk op kantoor. Oké. En heb je bepaalde plannen voor als Sjan dadelijk ook... Ja, nog niet echt zo. Ja, nog gaat meer fietsen als anders, hè? Samen. Hè? Maar echte plannen, ja, goed, we hebben altijd wel lekker vakantie gedaan en zo. We zijn dit jaar nog even naar de Mosel geweest kijken wie het daar was bij de Wie. Ah. Ja, dat trekt nog een beetje. Hè? Is dit ook een droef die bijvoorbeeld aan de Mosel ook goed uit? Nee, die hebben ze aan de Mosel. Dit is nog in Droef, dit is Johan Nieter. Het klinkt wel Duits. En der Ja, Johan dat zal Nieter. ook best zien dat het misschien een achtergrond heeft. Maar dit is een Droef die het heel best goed uit. Voor dit klimaat. Ik heb zelf toen stokken staan die eigenlijk, ik kreeg vroeger stokken van leden die er toen bij waren. Maar nu zijn er stokken toch die voor dit klimaat wel geschikt zijn. En dat is Johan Nieter er zeker een van. Ja, de Rondo, zussen volgens mij ook meer Dus in is de er ook wel regio. meer, ja. Ja, en, Kunt ze wel een verrekkers lekkere wientjes van maken, hè? van ja, Rondo. dat is. Dan ziet je meer van roet of meer van wit? Ik zelf drink lekker goed. Alhoewel, als het zo'n weer is, dan vind ik een lekker frisse witte wien of rosé ook best lekker. Het deelt Jean die passie. Oh, jawel. Ja? Jawel. Ja, mijn vrouw is ook, die de Sander ook weer in de club. Het is secretariaat uit. Uiteraard. Ja, Hè, dus dat als ze zit toch wel- in de administratie zit. Ja. En als je aan de Mosel ziet dan, hè, trekt dat oog dan ook Ja, we hebben best wel veel. We zijn een week door geweest, we hebben een week rondgefietst. En dan ga je toch op die eens even kijken, ergens is een wijngaard. Die tot door beestijden en zo. Ja, Want dat is toch ook veel dat, wie noemt ze dat? Een beetje ook dat educatieve, dat veel wienboeren er ook wel wat aan doen. wat toch. Vinden ze het toch leuk als ze de aankomst en vruchts van mogen we even kijken of wie Ja, doet daar geen maken dit ze, of daar wie maken ze eigenlijk geen probleem van. Tenminste, zover als we jongen van hebben niet. Nee, daar maken ze geen probleem van. Dat is toch wel waar. En met het wiengilde, is het makkelijk of moeilijk om alle neuzen altijd in dezelfde richting te krijgen? Ja. Want de ene zit, ja, maar dan moet ze zuur doen. Ja, De ander zit helemaal- dat is gewoon 10 mensen, 10 meningen. Hè. Ja. Ik heb zelf een andere manier van afleggen als we hier hebben, maar dat maakt niks. Eerder duidt het op zijn manier. Ik werk zelf, gaat hoeriger. Maar eerder duidt het op zijn manier zo. En het gilde nou dat je vandaag heen ziet, wie doet je dat? Nee. Heb je een rooster of een schema? Eigenlijk wel, maar we zitten nu op het moment een beetje met vakantie. En we hadden woensdag, maar woensdag was het echt onweer. We hebben meestal woensdagavond of zo avond. Om 6 uur dan zien we een aantal leden. Maar ja, woensdag was heel slecht weer. En we hadden met vakanties, en dat doe ik van mooi, zeg tegen de Jean, ik gewoon even door, want dat is natuurlijk wild gegroeid in een werktijd.
Het is nu nog een beetje aangenaam. Ik ga nog een paar uurtjes op de Podé gaan doen. Dus vandaar eigenlijk. Waar komt de naam eigenlijk? Podé? Podé. Podé, dat is van vroeger uit. Dus sinds dat hij, de Podé, dat is ook rotonde Podé, hè? Ja. Dat hij een tramhalte is geweest die richting Helden ging. En dat heette bij Podé de tram stopte, die van Venlo kwam. En dat zint eigenlijk door de naam van de Podé is er vanaf gegaan. En was dat vroeger, wat was dat? Peerdertram of? Ja, dat moet vroeger een peerdentram zijn geweest. Maar waar de naam Podé vanaf komt, dat werd je ook niet? Ja, dat is die volgens mij, zover als ik weet, dat is bij die boerderie waar die tram stopte. En dat was dan, bij mijn weten was dat dan Podé. Zal dat gewoon een achternaam geweest zijn of zo? Van de polderboer misschien geweest is hij. Maar het exacte daarvan weet ik niet. Dat weet ik, zover weet ik dat eigenlijk Podé, dat hij een trambaan die van Heehoed en volgens mij dan naar Panningen en dan naar Helden ging. Dat hij een beetje een krutspunt was. En dan dat door de naam vanaf komt. Laten we ervan uitgaan dat je dit jaar een goede oogst wordt. Hè? Hoeveel flesjes haal ze hier uit? Oh, dat wordt altijd direct gevraagd. Hoeveel flesjes zal ze? Maar we hebben hier 195 stokken staan. En als je dan uitgeeft van 1,5 fles, een fles, 1,5 fles, dan moest er eigenlijk ook niet te veel aan laten komen, want dan is het ook kwalitatief niet zo goed. Dus dan moest op een gegeven moment ook trosdunning doen. En als dan wordt het, dan is het ook voor de stroop niet goed. En zeker als ze nog jonger zijn, moet ze echt een beetje rustig aan doen. Dus tussen de 250 en de 300 flesjes. Ja, die zal ze er heel best wel nu van afhouden. En dat wordt allemaal eerlijk verdeeld ook? Ja, kijk, het is nu eigenlijk van de afgelopen jaar, dat steekt nog allemaal op de riep op de fles. Dus daar moet nog verdeeld worden. Want een jaar ervoor, dat was niet veel. Dus we hebben op het moment niet veel staan, maar dat wordt dan wel allemaal verdeeld worden. Ja, leuke hobby. Ja. Bezig zijn met de natuur. Ja, dat is zeer zeker.